Het is toonsje, zo'n 20 maart, de dag dat. Kwam het er zo'n kleer is van motorclub Bandidos, die het in heel Nederland opdoeken. Het is ook de dag dat Frieske kliko's net stevig genoeg binnen. En Joet zullen we in Bien praten over de schilderijen die Anne Veddema van zijn eigen tuin maakt. Goeien en welkom bij Bient. Dadelijk in dit programma een reportage over zieler Jacob van der Ploeg. Hij docht mooi om de Special Olympics en wordt begeleid door oud-volleyballer Jan Postuma. Het meidwan vind ik sowieso al grandioos. Ja. Dan hoef ik net eens in de prijzen te vallen. Of, nee. Maar dat is de goede gedachte, hè? Dat is de Olympische gedachte, hè? Dat is dan natuurlijk ook gewoon. Ja, dat is ook zo, ja. Oek de Jong schroot van tal van boeken. Zijn meest bekende werk, Opwaaiende zomerjurken, Cirkel in het gras, Hokwedaskind en Pier en Oceaan. In deze laatste roman werkte hij maar liefst 8 jaar en hij kreeg het direct voor de Ferdinand Bordewijk-prijs. Hij neemt Pier en Oceaan zelf zien magnum opus, dat betekent letterlijk groot werk, steeds maar de kroon op zijn werk. Van Joen is Oek de Jong te gast bij het Bijensnauwdee Gymnasium in Ljouwert. Hij zal daar een lezing horen en nu zit hij hier aan tafel. Welkom meneer de Jong. En wij praten bekend interview gewoon in het Fries dwan. Want het viel toch een beetje als thuiskomen. Het is toch een beetje de provincie van jouw eigen jeugd. Ja, ik heb tot mijn 8e in Dokkum gewoond en ben er daarna heel vaak terug geweest. Omdat mijn familie van vaderskant Fries is. Komt uit Drachten, Smallingenland. En ik heb jarenlang elke zomer 1 maand doorgebracht in een zomerhuisje in Innenwoude. En daar gezeild en geroeid en gezwommen. Ja, want je bent binnen in 1953. Binnen 8 jaar heb je wennen in Friesland, in Dokkum. Ja. Daarna ben je in Verhuizen, maar jouw familie naar Zeeland daar. Ja. Dus eigenlijk helemaal relatief kwart in uw provincie wennen. Maar toch komt Friesland, het thema Friesland komt heel vaak waarom in jouw boeken. Ja, ik ben een schrijver die veel met landschap doet. En die eerste 7 jaar van mijn leven in Friesland heeft vooral de natuur hele diepe indruk op me gemaakt. Dus ik heb in Pier en Oceaan mijn hele sterke herinneringen aan het Friese platteland gebruikt. Wij woonden op 2 plekken in Dokkum aan de rand van de stad. We hebben eerst in de Stationsstraat gewoond, vlakbij het oude stationnetje en een slachthuis. En later aan de Bidaardestraatweg. Dat was toen ook helemaal de rand van de stad. Dus ik ben echt opgegroeid met blik op het wijde en lege Friesland. Ja, want je vindt ik als schrouwer van als je ergens op bepaalde plakken schrouwen, dan moet je echt helemaal uit en terug met je weten van hoe het feelt eigenlijk, hoe het roept haast. Ja, hoe het ruikt. Ja, dat is belangrijk? Ja, ik heb een hele zintuigelijke stijl ontwikkeld als schrijver. En ik vind het, locaties inspireren me. Dus daarom komen, een schrijver gebruikt natuurlijk altijd plekken die hij goed kent. Dus ik heb in Pier en Oceaan, maar ook in de roman daarvoor, Hokwedaskind. Dat is een roman met een vrouwelijke hoofdpersoon, Lin Hokweda. En zij komt uit een dorp aan de Dokkumer E. Hokwedaskind begint daar ook met die hele dreigende scène van een vader die zijn jonge dochtertje bij een arm en een voet pakt, heen en weer zwaait en over de rietkraag in de gooit. Een heel wreed spel eigenlijk. En zelfs in Opwaaiende zomerjurken, dus mijn eerste roman, zitten al Friese plekken. Ja, want dat gaat vooral dan over het wetter, het Frieske wetter. Ja. Bij Jennewoord. Ja, het slot van Opwaaiende zomerjurken, dus echt de climax van het boek, de grote scène, de grootste ontknoping. Dat is de Volkertsloot bij Innenwoude. Ik heb daar een aantal jaren een heel klein, aan een van die inhammen, heb ik een heel klein houten huisje gehuurd. Nauwelijks groter dan een kippenhok. En daar zat ik dan te werken. Dus ik ken die plek heel goed. Bij het Sonsmeer was dat. Daar heb ik veel zitten werken. En die plek, de Volkertsloot, heb ik ook in het slot van Opwaaiende zomerjurken gebruikt. Ja, en een hokkerbeeld dan van Friesland uit jouw eigen jeugd had nog het meeste indruk maken dan op jou? Ja, een van de scènes in Pier en Oceaan, dat is het schaatsen. Vroeger, in de jaren 50, waren de winters in Friesland af en toe heel erg streng. Ik herinner me dat buiten Dokkum kwamen weilanden dan onder water te staan. Daar begon natuurlijk ijs op te komen, dus wij schaatsten eigenlijk buiten Dokkum. Ik heb 1 heel sterke herinnering dat ik daar aan het schaatsen was als jongetje van 6, 7. Ik kon het net.
En tegen die hele harde, waarschijnlijk noordooster nauwelijks vooruitkomend, probeerde ik een bepaald punt te bereiken. En dan liet ik me door de wind weer terugstuwen. En er is een hele merkwaardige herinnering, die heb ik ook gebruikt in de Pier en Oceaan, dat ik daar helemaal verkleumd nog een beetje zo op dat ijs sta. En dat er plotseling, ja, dan komt er zo'n grote schaatser, een echte goede schaatser, die komt achter je, die tilt je op. En die droeg me even zo 20 meter over dat ijs, die zette me weer neer en hij gleed zelf weer verder. En die herinnering heb ik ook heb ik een scène van gemaakt in Pier en Oceaan. Ja, dus dat zijn typisch Frieske elementen eigenlijk. Hè? Ja. Het reetrieden en het zielen komt vaak weer waarom. Maar we hebben nog opnames van jou, dat is wel al volle letter. Wie nevens mij een jochetje Jochen Zondag beelden. Ja. Je zegt het van de VPRO nevens mij. Jazeker. En wat is dit dan precies? Want dit is in een BM'er? Ja, dit is een gehuurde BM'er uit Grauw. De VPRO, Het Gat van Nederland heette dat programma. Toen had ik nog heel veel haar. 27, 28. Ik ben met de VPRO toen naar Friesland gegaan. En zij wilden mij gewoon filmen in een zeilboot. Er was nauwelijks wind. Dus je ziet hier, het glijdt een beetje zo over het water. Maar we zijn toen ook naar de Volkersloot gevaren. Daar is dit opgenomen. Ja. Je kunt het hele filmpje kun je zien op mijn website bij afdeling foto en film. Kijk eens aan, voor de mensen die niet geen genoeg van krijgen kunnen. Dan even hoe het boek Pier en Oceaan. Ja, het gaat hoe de familieskiedenis eigenlijk van de haatpersoon Abel Roda. Ja. Het is sterk autobiografisch, tocht ik? Ik heb veel autobiografisch materiaal gebruikt, maar ik heb ook heel bewust geprobeerd om vanuit de verbeelding te schrijven. Want ik ben in feite niet zo heel erg geïnteresseerd in het puur autobiografische, omdat je je dan tot je eigen leven moet beperken. En wanneer je vanuit de verbeelding schrijft, ja, dan zijn alle mogelijkheden voor jou open. Dus ik heb, de basis zijn toch heel vaak herinneringen. Die ik als schrijvend ook uit mijn geheugen naar boven heb weten te krijgen. Het is een beetje een ziektocht naar het verliezen wat er eigenlijk net meer is. Want het gaat vooral over de naoorlogse jaren en de opkomst van de welvaart in de jaren 60. Ja, ik heb dus een familiegeschiedenis geschreven in 3 generaties. Dus de familie Roorda, de grootvader, de Friese grootvader, de vader Liewe, die als eerste Friesland uitgaat en studeert in Amsterdam. En de zoon Abel, en dat is de uiteindelijke hoofdpersoon. Het zijn 3 generaties. En tegelijkertijd heb ik echt een tijdsbeeld willen geven. Dus het boek maakt een hele grote boog. Het is echt een epische roman. Ik begin in 1944, 45, dus de hongerwinter in Amsterdam. De moeder, Dina, is een Amsterdamse en zij vlucht vanuit het hongerende Amsterdam. Vlucht zij naar Friesland met een zusje om aan eten te komen. En zij komt in Drachten en daar ontmoet ze haar toekomstige man Liewe Roorda. Maar ik maak dus de boog van Nederland in oorlogstijd in een hongerwinter naar 1971, dus ruim 25 jaar. En dat is het moment waarop dan in Nederland de grote welvaart begonnen is. Ja, Jo zei zelf, het is mijn belangrijkste, de kroon op het werk, Magnus Opum, dat opus, dat klinkt... Ja, ik hoop nog heel veel te schrijven natuurlijk. Natuurlijk, en elke keer weer een magnum opus is. Ja. Maar ik kan me zo voorstellen, je zit in je werkkamer en dan begin je te scrollen. Hier je gelijk als zoiets van, nou zal ik een boek scrollen van 800 pagina's? Nee, ik begin meestal met iets kleins. Dus Hokwerda's Kind is begonnen met een heel klein verhaal in de Dakloze Krant in Amsterdam. Dus dat is een verhaal van 4 bladzijden wat uitgegroeid is tot een boek van 450 pagina's. En dit is trouwens jouw werkkamer, werd er nou naar zitten te zien? Ja, dit is mijn Amsterdamse plek. Je ziet, ik schrijf nog met de vulpen. En de computer natuurlijk, maar ik begin toch echt met het handschrift. En dit boek heb ik ook gedacht. Ik ga een aantal verhalen schrijven over het Goese Sas. Dus dat is een plek in Zeeland aan de Oosterschelde, een sluisplek. Waar ik na mijn 8e veel heb meegemaakt. Ik ben dus begonnen met een aantal verhalen. En dat heeft zich ontwikkeld tot in de loop van 7, 8 jaar tot een roman van deze omvang. Want je begint net bij het begin. In dit geval niet. Nee, ik ben eigenlijk achteraf bezien ben ik in het midden begonnen. Ik ben op pagina 400. Ja, zoiets. Ja. Het middendeel, het boek bestaat uit 5 delen, zoals elke echte tragedie. En blijkt achteraf ben ik in het 3e deel begonnen. Dat is het eerste stuk wat ik geschreven heb. En toen klapte dat boek als het ware uit naar de ene kant en naar de andere kant. En toen zag ik in heel korte tijd van, ik wil het veel groter maken. Ik wil hier echt een familiegeschiedenis van maken. 3 generaties. Ik begon me heel erg te interesseren voor de families. Alles wat er aan eigenschappen wordt doorgegeven. Conflicten, de historie. Dus ik ben toen een familiegeschiedenis gaan schrijven. 3 generaties. Ja. Nou even dus waarom in Friesland. Aansen naar het gymnasium bij
Bias Nou Day. Daar Ja. zie je een soort van lezing. Je wordt interviewd. Het is net echt Ja. een lezing, je wordt Ja. interviewd. En dan met de trein weer waarom naar Amsterdam. Maar wat voor gevoel verliet jou aan in Friesland weer? Ik weet niet met welk gevoel ik wegga. Ik kom hier altijd graag. Ik vind het ook altijd weer heerlijk om het Fries te horen. En ja, Friesland is voor mij eigenlijk op het ogenblik eind februari, begin maart kom ik met mijn broers en zussen altijd in Lietse Wierum. En dat is een heel klein dorpje bij Sneek, waar mijn vader begraven ligt. Dus dat is hij heeft echt een oer-Friese plek uitgekozen. Een oud kerkje, een grote boerderij, een voormalige pastorie, een paar huisjes. En daar kijk je dan door de bomen zo over het... in het voorjaar is dat zo dat dampige weidelandschap. Dat is voor mij het echte Friesland, wat ik ook, laat me zeggen, wat heel diep in me zit. En wat ik herken uit mijn kinderjaren. Ter afronding, even kwart nog. Want dit is dus uitkwam in 2014, of 2013. Wat wordt je volgende grote boek? Dat gaat over het Fries Dagblad, volgens mij, toch? Ja, dat heeft mijn vader geschreven. Dus mijn vader jou is... in de eindredactie. Ik ga de eindredactie doen van... Mijn vader heeft bij zijn leven 1 deel van de geschiedenis van het Fries Dagblad al gepubliceerd. Het tweede deel heeft hij vlak voor zijn dood afgerond. En ik heb hem beloofd dat ik die 500 pagina's de eindredactie ga doen. En komend najaar verschijnt dus het tweede deel van de geschiedenis van het Fries Dagblad. Oké, nou, hartstikke mooi. Zo'n succes en mooi. En ik vond het leuk dat jou hier wien. En succes aanzend bij het gymnasium Bias Nou Day. Hartelijk dank. Goed. Jacob van der Meulen uit Snits, die zit het zielen in Ieren en Zien. Van jongs af aan giet de familie het wet erop. Net raar, want Jacob komt uit de verneemde jachtwerffamilie van der Meulen. Ze maaien en restaureren oude skippen. Dat dacht Jacob net, maar hij weet er wel alles van. En verder is het zielen en nog eens zielen. En nu komen er aan de Special Olympics. Om de wedstrijden in de Valk te dwan. Maar voordat het zover is, wordt er dus nog wel wat barren. En er is help in roepen van Jan Postuma, de oud-volleyballer en Olympisch kampioen. En hij zal Jacob de trog hinnen slepen. Hey Jacob. Hoi Jan. Hey. Goed. Mooi, hartstikke mooi. Nou, leuk joh. Zo we zeuntje? Schitterend. Ja, hartstikke leuk. Sion is daar met de breileppel in Getten. Ja, ik ben begonnen in een 3 meter bootje schauken. Nou ja, hij had hier aan het touw vast en in broer de sleet. En zo ben we eigenlijk begonnen met zien. Het is de rust, de stilte om die heen, het broezen van het water. Dat is prachtig. Hey, en het is alweer in een familie. Dus de familie zeg maar... Het is de zonnegeneratie. Nee, Ja. zo. Dat door een broer vandaar dan? Ja. Oké. Ja. Ik ben er wel eens, maar ik ben net Nee. in het bedrijf bezig. Nee. Oké, maar je wist wel bijna zeg maar? Ik ben hier geboren. Ja. Ja. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let Als dat jij dan niet leert of zo? Of dit soort skipjes? Ja, die later verwerkt. Want dat is een oorskipje zeg maar. Ja, dat is liedje, hè? Ja. Oké. Dat is net zo'n grote. Nee, daar had het in leert. Ja. Ik hoop dat ik wat voor hem budgetten kan. Want Wat zoers voor een budget te kennen? Het is voor hem de eerste keer en dan komt er ook een stukje spanning bij. En als je wat dat betreft zielen, dat kan er misschien beter uit mij. Dus daar kan ik hem net zo vol van bijbrengen. Maar ik denk misschien op het vlak van hoe doe je dat soort dingen? Hoe ondergeef je dat? Hè? Dat is ook belangrijk, want het is natuurlijk ook een stukje spanning wat je meeneemt. En dat kun je eigenlijk, het mooiste is dat je de broeken kennen. Het maaidwan vind ik sowieso al grandioos. Ja. Dan hoef ik net eens in de prijzen te vallen. Of, Nee. Maar dat is de goede gedachte, hè? Dat Ja. is de Olympische gedachte ook, hè? dat is dan natuurlijk ik gewoon. Ja, dat Ja. is ook zo, ja. We zeiden al met elkaar, verdomme, als we erin komen dan naaien we die boel gewoon op. Nee, buiten de antenne om. Ja hoor, Nederland wint met 17-15. Maar die valkjes, daar doet de wedstrijd in. Ja, Ja, maar hast er wat nog doen? ja zeker. Ja, hè? Zeker. Ja. Ik,
Ik je lauw dat het juist weer dan. Ja, is dat zo? Ja. Ja, leuk man. Ja, Maar ja, nou hoor ik heel erg van het zien. Ja, ja oké, maar goed. Maar dan moet even getraind worden. ja. Hè? Ja. En het is de eerste keer dat ik in een valkwedstrijd zie. En sowieso wedstrijden zie. Hij helle ooit goud, hè? Ja. Ja, Dat kist toch ook? het zou ik kennen. En Nederland wordt Olympisch kampioen. Hij heeft van alles won. En ja, ze hebben ze mij alle er terug inslaan. Dus dat zal wel lukken, ja. Maar wat wel heel wichtig is altijd dat je ervan genieten moet. En hoe gek het klinkt, het is wel presteren, maar als je geniet, dan gaat het wat noffelijker. Ik zie wel. Ik hoop dat het mooi wordt en ik denk dat het mooi wordt. Want ja, jezelf wordt het. A simple thing. Hier zal ik dus straks de weekends Ja, om het te oefenen. oefenen en leren en zo. Ja. Ik vind hem zelfverzekerd. Hij weet wat er wil. En nou, dat is positief, absoluut. Somewhere only we know. En mooi, dan zorgen we bij het zenuwcentrum van de Special Olympics, het haatkantoor op het Jereveen. Schilder, dichter en muzikant Anne Venema is een nij paard in Slijn. Na een tiertrek vol kleurrijke, somtijds zelfs haast wiel te nemen schilderijen, maar literaire thema's, zie ik de kunstenaar het nou een stuk dichter bij hoes. Zwierig helpt hij zijn inspiratie uit zijn eigen tuin. Aan tafel Anne Venema en vaste gast van de show Steven Sterk. Welkom bij de heren. Even bij het begin beginnen. Steven, hoe zou je Anne Venema omschrijven? Anne is verrekte moeilijk in hockey te passen. En dat maakt hem heel bijzonder. Hij past net in een groep. Het is een hele lyrische schilder. Het is een hele haast absurdistische schilder die het hem nooit zelfs makkelijk maakt. Hij ziet het altijd weer een nieuwe paard en altijd weer een uitdaging. Het is net een schilder die de vorm vindt en daarop trok je het. En dat maakt hem heel bijzonder en een van de beste schilders in Friesland die we hebben. Ja, en ben ik net een heel soort keuze die op twee fronten bij de top jaren. Dat is echt heel geweldig. Bij mensen die twee dingen doen, schreeuwen en schilderen. Maar Anne zit met beide kunstvormen onder de top. Het de Gisbert Jacobsprijs won met zijn gedichten. En zit met zijn schilderkunst, krijgt zij tot de besten van Friesland. Ja, Anne heeft een heel soort van de verhaalsjoen. Hij heeft 2 jaar in Berlijn wennen. Hè? Ja. Waar heeft al je west? Ja, ik ken beter zeggen, ik net West, want dat zit op. Nee, nou, weer in Rusland West, dus Moskou, Sint-Petersburg, Hongarije, Bulgarije, Italië, Frankrijk, België, Duitsland, dus En nou Litouwen, Engeland. Dus oeral heeft west en nou helst de inspiratie uit de eigen tuin. Ja, dat het is- paradies leidt dus eigenlijk dichter bij Nou, hoe ze toch hier is. Zo ist, dat wo du nicht bist, ist das Glück. Maar wij je wel wijzen kunnen, is het minste zo groot. Ja. Dus, en dat lijkt gewoon in de tuin. Dat is duidelijk, dichtbij. Ja, want we zullen even naar een schilderij, jongens. Zet het maar voor, het schilderij. Want dit is zo'n schilderij, hè? Die is toch maken hest. Ja, dus op karton. In dit geval. Maar wat is een schilderij? Het is een, uiteindelijk dit is toch een schilderij, Is het hè? om naar te zien? Ja, het is schilderen, dat is weer. Ja. Dus in dit geval met acryl. Maar dat maakt het niks uit. Het is een schilderij. Maar het is een hele grote kracht om dichtbij, wat heel eenvoudig is. Want ja, dat zit bij mijn stoel, zoals naar de tuin. En dat doet haast elke niet. Nou, dus je een vogeltje en ik heb een tekening meidje. Maar uit die eenvoud, die krachten helpen, zulke schilderijen te meidje, maar een hele sterke beleving. Ja, dan best heel veel voort, maar dan ben je thuis. Dus het kerst pas weer thuiskomen als die hele grote reis maken heeft. Maar dat schilderijtje wat we niet krijgen te zeggen, dat is juist ook de invoud in. Ik zou er alles in. Wat bedoelt hij mooi dan, de invoud? De invaart van de kerst is alles heel ingewikkeld meidje. En Arne had een periode gehad dat hij wat ingewikkelde literaire schilderijen maken. En dit is gewoon een vogeltje in de tuin. Ja. En dat hebben een heel soort mensen kunnen schilderen. Maar Dat heb ik vroeger ook wel niet. hij schildert. Maar Arne schildert het weer. Dan is het weer is het weer bijzonder. En dat is een hele grote kracht. Dus in dat hele simpele, het hele liedse, zit weer dat zuiver geniale, het hele grote. Ja, maar neem je dus mooi hoor, want in één keer heeft ze iets van, ja, de rek is gebiologeerd van de geraniums in de tuin. Ja, en dan... nou, ja, maar dat is net in één keer. Dat is een proces. En daar wil ik meestal net maar op zaten dat het gewoon een...
Wat heel moeilijk is praten over beeld in de kunst. Want dan komt er een manifest bij. Hè, dan moet je gewoon een handleiding zeggen. Maar uiteindelijk gaat het om het sjen. Je moet dat werk, dat mag je gewoon met je eigen sjen. En dan die beliving die je erbij krijgt, of net, want dat mag je ook wel vanzelfs. Daar leidt het avontuur. En dat wie voor mij nou juist de uitdaging. Ik ben altijd, want dan ga je het over heel dicht bij jezelf. Ik wie zat dicht bij mezelf. Dat werk kwam ik altijd al uit mezelf. Maar nou, had ik aan de ene kant dus de boetenvraat wat meer opzocht. En daardoor die 30 jaar ervaring en het vinden van vormen en kleuren en neem alles zet ik nou oors in. Ik zet dat eigenlijk wat Steven zei, wat ik heel mooi vind dat hij dat zei. Maar dat simpele is dus juist voor mij net simpel. He, dat leidt aan de andere kant van die spanningsbogen. Dat is nou juist net simpel, want voor mij leidt in die eenvoud de grootste uitdaging. Nou. Maar toch met deze schilderijen, laten we zeggen, die tweede periode, want we kennen die van hele orenwerken, daar hebben we ook wel een voorbeeld van, twee werken van zeg maar de eerste periode. Dit is met felle kleuren, volle, hoe kunnen we dit omschrijven? Volle bombastischer of volle... Ja, ik hoor net zo, want ik ga op ateliers zitten in Haarlem en zei Toon Verhoef zo. Het is net de vraag, de kist misschien 1 stip nederig wezen of 1 miljoen. Daartussen is er nog genoeg stippen vanzelfs, maar dat is, zo werkt het nou 1 keer. En wat orenschilders of kunstenaars zeggen van, als je maar genoeg romte broeken, dat wil net zeggen van dat je die romte echt werkelijk, die is er net zomaar. Ja. Die romte in het werk is dan echt heel wichtig, maar je moet het wel bevrucht zien. Is het een bewuste keuze om die nou te beheinen? Wie dat een bewuste keuze? Of kan dat zomaar? Net zomaar. Dat wie eigenlijk zo zo'n die oerzachtstentoonstelling in het Belvedere, wie dat ondergong. Maar toen ga ik wel toch na 24 jaar, 28 jaar van, wil ik nou op het oors, wil ik verrooien, dan, en dat gaat in periodes, dus dat is net zomaar zeggen, nou schilder ik in één keer, nou is het alleen maar zwart en groen en dan ben je clear, dan ben Maar wie is bijvoorbeeld net met tevreden over die eerste periode? Nee, maar er komt in een sleur en zat gauw, en dat zei Steven, dat vind ik gewoon wel mooi dat hij zei ter introductie. Van, ik zocht de uitdaging, of al die misschien wat te vallen in het uitvrijske. Ik kom net weer om op die schilderij, want die ga ik maken. En dat is een periode, daar ga je terug in. En zo'n periode is nodig om weer uit te komen. Dat is weer op een ei. Maar ik vind zo'n dingen altijd dat ik erbij zie en dan denk van, net omdat hij eenvoudig is, maar dan denk ik, nou, dan ben ik alweer verder. Ja. Wist je wel? Maar nou stop ik wat langer en neem ik in mee op, want we worden ouder nou. Dus precies, naar de schilderij van Onne Venema binnen. Ontomai 20 april te zien in de galerie Hogenbos op Agadiek. En dan nog even een speciale omtinken van uw documentaire Takom Wiekoin over het Frieske boek. Want de verkoop van de Frieske boeken rint waarom. En de vraag is, kunnen we daar wat onderwaan? De Frieske boeken zijn net meer zichtbaar. En dat is de grote manco volgens mij, wat er op dit moment aan de hand is. De boekwinkels worden minder. En als ze dan al een stellingje met Frieske boeken hebben, staat die meestal achter in de hoeken. Maar het Frieske boek is net meer zichtbaar voor het grote publiek. Wils dat ik wel denk dat er een heel soort mensen nog binnen die het graag lezen willen. Maar ze weten net hoe ze erom komen. Maar ik kom hier voor het boek van Klaas of Pietje. En dat hebben we net. We kunnen het wel bestellen. Ja, dat werkt het net. Je moet een boek zien en je moet het pakken. Het is een emotie omgeven. Je moet het even vielen, even zien en een paar bladzijden lezen. Dan keep je die daar. Ja, Steven, nog even heel kwart. Want komt het goed met het Frieske boek? Nou ja, dat zullen we in de documentaire zien. Ik heb er wel ideeën over, maar nog eens. Dat zie ik in de documentaire. Dat is een cliffhanger, Steven. Ja, nou, even een tipje van de sluier. Komt het goed, ja of nee? Het komt goed. Het komt goed. Nou, godzijdank. Sjen dus, Takom Wiekoin naar Friesland Doc. Onder verder met echt dikke dank van die komst en die verhaal. Ontzag via deze aflevering van Bient. Morgen dan ben wij er vanzelfs weer. En dan zullen we praten over de jeugdopleiding bij Sportclub Jereveen. Waar weet, dan van nou nog een hele gezellige jongen. Dag.